Afgelopen jaren zijn we ons steeds bewuster geworden van onze omgeving. We hebben de waardering teruggevonden in de kleine momenten met onze dierbaren. Daarbij staat het buitenleven centraal. Buiten komen we tot rust en krijgen we energie van de stralende zon. We beleven waardevolle momenten met de mensen die dicht bij ons staan. Het buitenleven is voor iedereen anders. Van een royale tuin tot een klein stadsbalkon. Iedereen heeft een andere omgeving waarin hij of zij zich fijn voelt. De tuintrends geven invulling aan die verschillende sferen. We brengen diverse elementen samen tot één harmonieus geheel. Bij iedereen past een andere tuintrend. Om zoveel mogelijk mensen te inspireren, hebben we 6 uiteenlopende tuintrends samengesteld. Classic Desire, Soft Harmony, Royal Sunset, Dolce Vita, Smart Forward en Pure Living. De trendkleuren lopen uiteen, van diepe, warme tinten tot aan zomerse kleuren en aardse tonen. De toevoeging van planten zorgt bij de tuintrends voor levendigheid. Kruidige en geurende planten prikkelen bijvoorbeeld je zintuigen. Pampasgras geeft een evenwichtige uitstraling. En met pioenrozen in diepe kleuren maak je opvallende accenten. Styling en decoratie geven de juiste identiteit aan een meubel of setting. Hiermee kun je een persoonlijke stijl toevoegen aan je buitenruimte. En het zorgt natuurlijk voor een stukje gezelligheid. Genieten van een heerlijk gerecht aan een mooie diningtafel of van een smaakvol drankje in een comfortabele loungestoel. De tuintrends laten je genieten in eigen tuin. Ik vertel je graag meer over de 6 tuintrends van 2023. We beginnen met een uitgesproken tuintrend, Classic Desire. Creatief hergebruik van een breed scala aan klassieke elementen in een nieuwe omgeving. De trend kenmerkt zich door warme en diepe kleurtinten, gecombineerd met verschillende prints en materialen. We maken gebruik van excentrieke decoratie en unieke stylingobjecten in meervoud. Ben je niet bang om te combineren, dan is deze trend voor jou een ideale match. De tuintrend Soft Harmony biedt vele mogelijkheden. Door het gebruik van organische vormen, open structuren en lichte materialen breng je de omgeving tot leven. Wil je niet vastzitten aan een bepaalde indeling, dan geeft deze trend de nodige flexibiliteit. Voor alle mensen die hun rust in de natuur vinden, is er de tuintrend Royal Sunset. Aardse kleurtinten, zoals beige en bruin, benadrukken het zengevoel. Het gebruik van sfeervolle accessoires, zoals lantaarns en vuurtafels, zorgen voor een knusse ambiance. Zo kun je tijdens en na zonsondergang nog lang genieten van je terras. Tegenwoordig worden je zintuigen gedurende de dag continu geprikkeld. Aan de andere kant worden we juist ontzorgd door slimme oplossingen. De tuintrend Smart Forward biedt een uitkomst voor iedereen die houdt van gemak en eenvoud. Met het gebruik van functionele meubelen kun je je terras gemakkelijk omtoveren in een hybride werkplek of een comfortabele loungehoek. De zomer is voor de meeste mensen het ultieme tuinseizoen. Genieten van de warme zonnestralen, de bloeiende planten en bloemen en de lange zomeravonden. Dit heerlijke vakantiegevoel wordt benadrukt bij de tuintrend Dolce Vita. Deze tuintrend heeft een mediterraans tintje door de toevoeging van vrolijke kleuren, verse kruiden en citrusplanten. Ook is er een tuintrend voor de echte buitengenieter die houdt van minimalistisch design. Door het toepassen van de tuintrend Pure Living creëer je een opgeruimde en serene omgeving. Het leven kan natuurlijk al druk en chaotisch genoeg zijn, maar door het gebruik van lichte tinten en strakke lijnen houd je het toch zo rustig mogelijk. Ik ben ervan overtuigd dat er voor iedereen een passende tuintrend is. Door het kiezen van de juiste elementen maak je van jouw buitenruimte een plek om onvergetelijke herinneringen te maken. Wat is jouw favoriete tuintrend? Laat het ons weten in de reacties.